De sprekers, mensen, ronde tafelgasten, letterlijk en figuurlijk soms, mensen van de ronde tafel, naar het podium te komen. U mag een kleurtje kiezen. Er is zwart, rood, ik heb geel en groen. Dus. Zwart. Groen? Oh, oké. Zwart of rood? Het is gewoon arbitrair of niet arbitrair. Ik ga mij hier even zetten en dat is misschien niet de meest elegante manier om te presenteren. Ja, maar misschien... Nee, zet gewoon op tafel, Renaat. We gaan nog een paar flesjes erbij zetten. Platwater. Ja. Sven, wil je nog eens even? Een stuk of 3 flesjes platwater. Okay. On request, we will try to translate faster. In the sense that I won't talk faster, but we will leave the people talking less. Dus op verzoek gaan we iets sneller de vertaling proberen doen, zodat onze buitenlandse gasten ook iets makkelijker en sneller mee kunnen volgen en eventueel vragen stellen of interrumperen. And so you can ask questions, interrupt, shout, preferably not, but anyway, to our guests. So, as formal introduction, we have Luc Fierens. I will start from this side to my side to the other side. So Luc Fierens, Helen White, and Renaat Ramon. Let's start with Renaat Ramon. Renaat Ramon is at this used to be part. Hij was deel van de mensen van de tafelronde. Mag ik dat zo zeggen, Renaat? Ik heb daar meegewerkt aan de tafelronde. Ik was hier in oktober. Ik denk dat we iets dichter bij de micro moeten spreken. Dus, zal ik het herhalen? De tafelronde. Renaat Ramon is worked or published work or helped in the tafelronde, which is a very important magazine van Paul de Vrede. Van Paul de Vrede. En als eerste vraag zou ik eigenlijk zeggen kan u uw parcours beschrijven hoe je als beeldend kunstenaar dichter bent geworden of als dichter beeldend kunstenaar bent geworden? Ik kan het in ieder geval proberen. Ik wil eerst mijn bewondering uitdrukken voor mijn collega Wijnands en ook zijn dat ik voor een groot deel met hem eens ben over wat hij allemaal verteld heeft. Ik bewonder hem omdat hij ondanks zijn gevorderde leeftijd zo'n mooi boek heeft gemaakt over mijn bewonderde ex-collega Vanessa. En ik bewonder hem ook omdat hij dat allemaal goed heeft verteld, wat niet mijn geval is. Translation. Renaat Ramon is first praising Wilfried Wijnands for his presentation, his very nice book on Leon Vanessa, a colleague, poet, artist that also where Renaat also looked up to. Ik ben het ook met hem eens dat het eigenlijk het belangrijkste is van je eigen weg te maken. En ik heb het ook dus voor mezelf bedacht en besloten, in plaats van met allerlei werk van anderen bezig te zijn en met de geschiedenis, ik zou beter mee aan mijn eigen weg werken. Maar natuurlijk, het zit in de geheimen en het is zoals Wilfried zegt, als ik het niet doe, dat ik ook bij Vanessa,
En ik voor de rest, dan doe ik niemand. Ik heb daar ook met heel veel plezier aan gewerkt. Ik heb het een beetje onderschat, ik schreef mijn boek natuurlijk voor mijn visie. Ik heb de hoeveelheid werk onderschat, vooral het opzoekingswerk, dat heel enorm is geweest. Maar ik heb me altijd enorm door de geschiedenis geïnteresseerd. Ik denk dat ik oorspronkelijk met de beeldende kunst ben begonnen, als ik nog relatief jong was. Maar als ik als dichter debuteerde, was ik al 40 jaar oud, dat was al een middelbare leeftijd. En op dit moment kwamen de beide dingen natuurlijk samen. Hè. En ik heb dan ook de discutabele titel van dubbeltalent. Dat die talenten gaan, weet ik niet, of ja, dat laat ik uit de boven. Maar ik heb altijd, in ieder geval wel het 40ste jaar, die twee lijnen samen gedaan. Okay. En soms op een enkele dag. Okay. First of all, we will preview later on a book that Renaat made on a history of visual poetry in Flanders or in Belgium and Holland. And Renaat says that he totally agrees with Wilfried Wijnands when Wilfried said, like, you need to create, you don't need to research, you don't need to whatsoever, but you need to create your own work. So it's a bit coming from him, but he loved to do this work, although that he underestimated the workload to completely research this whole history in this book. And that he also says, because I asked what were you, how did you get into visual poetry, and Renaat says, like, yeah, I was first an artist, and then he got his first book published when he was 40. So, and from that time onwards he was double talented, because he then was writer and an artist, and sometimes he did both things the same day. Ja, het is terug. In de praktijk ben ik dan tot de visuele poëzie gekomen door de contacten met de vrienden. Dus inderdaad, via het van verbonden ben ik daar gekomen. So, and he came into visual poetry via Paul de Vree in de tafelronde, and so started his work as a visual poet. Het is natuurlijk zo dat ik in Brugge geboren en getogen ben, en dat betekende dat 60 jaar geleden echt de periferie was. En dat je, om iets van modernisme te weten, naar Antwerpen moest. Wat ik dus regelmatig deed, onder andere voor tentoonstellingen in de VQ bijvoorbeeld, ook wel door Wilfried bekend, en om te gaan naar de voorstellingen van de werken van de Vree. Op een duur vroegen mij ook om mee te werken, om wat gedichten op te sturen, wat ik had gedaan. En dan kwam ik natuurlijk in contact met die visuele poëzie, onder andere ook door Jan van der Hoeven, die al redacteur van de tafelronde was. En op dit moment ook met die visuele poëzie bezig was. So Renaat says that he lived in Bruges, or he's still living in Bruges, and that at that moment, like 60 years ago, Bruges was the periphery, sort of. He needed to go to the center of the world, Antwerp, to go and see what was happening in the art world, and there he went to exhibitions and presentations, and he then got in touch with Paul de Vree and with other people from the tafelronde, was then asked to send in work, and so he got into the visual poetry as such. Het is merkwaardig dat ik bijvoorbeeld heel weinig contacten had met Labris. Wel met tafelronde, maar er bestond een soort animositeit, als ik het goed heb, tussen Labris en de tafelronde. En de Paul de Vree werd in Labris af en toe een keer afgekraakt. En het omgekeerde gebeurde ook, want dan gaf Labris een boekje uit over visuele poëzie, waar de Vree niet in voorkwam. En dat kon natuurlijk niet. Hè. En zo was er een animositeit die al die jaren heeft geduurd, hè, en die kleine wereld tenslotte kon maar. Labris was een beetje een gesloten kring. Hè.
dus ik mag meteen spreken, maar je moest publiceren in hun blad en wil je anders publiceren, wel, dan moest je het labris verlaten. Maar dat betekende dat er inderdaad zo'n een beetje een gesloten kring was, hè, waar je eventueel kon opgenomen worden, maar dan moest je ook deze trouw zijn. So there was at that time, Renaat did not have a lot of contact or not so much contact with the Labris group where Wilfried was part of and who did the presentation on Leon van Essen. And then he said like there was a little bit of animosity between the two groups because one group published a booklet, the Tafelronde published something, and then Labris sort of wrote a very negative critic about it, or Labris published a book on visual poetry, and then did not take Paul de Vree, work from Paul de Vree into the... So there was a bit of competition in this very small circle of people working with the same medium or intermediate. Let's go back to this. Als ik even mag omdat je bent in die zin van